Hallo. Dag. Schoon teefje. Ja, ik bedoel de hond. Allee, ja, jij ook natuurlijk. Jij ook. Veel haar. Ik zie dat wel graag. Allee, ja, bij een hond. Ja, ik ook. Aangenaam. Ik ben Els. Ik heb hier een afspraak. Els? Een schone naam. Klinkt als pels. Maar dan zonder de P. Van perfect. Pascal, mag Elsa aan terug? Ze wordt verwacht bij Connie. Ah, oei. Bij Connie. Jij zit dus op zoek? Ja. Ja, ik ook. Allee, ja, ik ben hier. Maar niemand vindt mij. Connie en Paul zitten daar. Oké, Ze zitten daar. dankjewel.